bos. Wenn het koning het en zie lakai. Is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koning Hert? En Harry Haase. Ver ga ik hem nog litten. Nee, je misschien. Vlug, Isabella. Wat dat er zocht. Wat, zei Stoder? Isabella? Ik zei niet, hè. Ik jijde toch echt wat? Ik zei niet. En ik ha ik niet. Wat? Ja, maar... Oh, daar lijkt er dus. Ja. Nou, dat wie mijn geheim. Ja, maar deze koek is voor de koning bedoeld. Ja, nou, en dat weet er toch nog net. Nee, dat is hè. Het ziet er zo lekker uit, Harry. Niet sissen. Dan krijg je de helft van de koek. Ja, ja. Ja, dan is het uw geheim. Oh, een geheim. Ja, spannend. Ik dacht mooi. En dan jou ik de koning voor een appel. Ja. Ja, snoertje. Sa, alsjeblieft. Ja, dank u wel, Harry. Hè. Hey, geen koekje erbij? Oh, ja, grappig. Ja, ik dacht deze keer een appel bij. Ja. Ja. Nou ja, ik goed, hè. Bossassoen, hè. Ja, dat is nou precies wat ik dacht. Ja, een gevulde koek, dat is exa ongezoen en vol mooi zoekers en zo. Nee, ja. Ja, maar hoe dat, Harry? Dit is toch geen gevulde koek? Nee, dat klopt. Ja. Nee, dat klopt. Dit is net een gevulde koek. Dus die ha ik net van jou pakt. Nee. Dat klopt en is correct. Ja, daar hast een appel van mij pakt. Ja. Worst dan ook even een mesje van mij helje? Ja, wis. Ik hel je mesje. Ja, en... Fijn. En net een gevulde koek. Wie er een gevulde koek dan? Waarom doet Harry nog zo nuver? Oh, ik hier het haast zijn, Isabella. Wat? Oh, ik vind het zo moeilijk om een geheim te bewaren. Ja, het geheim, dat wil de hele tijd naar bloed springen. Nou, moeilijk tikt, Harry. Denk aan de koek. Ja. Sst, moeilijk dicht. Ja. Aha. Nou ja, zus, het zult niet maar gebeuren, hè. Zus, Harry? Wat is er mij daar? Hoe dat zo? Er is hier dan niet maar mij. Ik haal alleen maar een geheim. Een geheim. En wat voor geheim dan? Ja, nou ja, dat kan ik toch net sissen. Daarom is het ook een geheim. Ja, correct, ja. Had het wat te krijgen mij iets lekkers? Nee. Hoe weet jou dat? Ja. Nee, ik bedoel nee. Oh, een geheim is zo moeilijk. Ja, is een waarachtig, ja. Nou ja, weet je wat? Ik zal jou het geheim vertellen. Maar dan moet jou het echt geheim houden, hè?
Ja, en dan, dan krijg je ook de helft van mijn dinges. Ja, dat is een heel goed idee, Harry. Ja, zucht Isabella, dit is dan die helte. Nou, dank u wel. Geheim. Nou, En let op, hè. Dit is dus het geheim. Ah, gevulde koek. Ja. Lekker. Nou ja, ik ben blij dat we nou, alle treien weten wat het geheim is. nou is het geheim heel nog geen geheim meer. Isabella, het is nou uw geheim, hè? Ja, het is nou us geheim. Lekker, hè? Lekker, hè? Vies net, Isabella. Dat moet ik wel even.